Deze beschouwing die heeft als centrale thema dat het zo goed gaat met mij. En Albert Einstein. Niet dat het goed gaat met Albert Einstein, maar het is ook zo'n figuur. Ik ga het over van alles hebben hoor. Dus waarom gaat het nou zo goed met mij? Maar Albert Einstein, hè? Daar moest ik net aan denken. Albert Einstein, die heeft furore gemaakt met die relativiteitstheorieën. Twee zijn het er. De ene is de speciale en de andere is de algemene. Nou, de speciale relativiteitstheorie, daar heb ik mijn bedenkingen bij. Want er zit een aanname in, logisch gesproken. En die aanname luidt dat een gebeurtenis pas plaatsvindt op het moment dat het wordt waargenomen. En dat is, denk ik, ja, wat vind je zelf? Ik vind dat zoiets, dat dat dan bepalend is voor het resultaat dat je gaat krijgen. Want waar heb je het eigenlijk over? Toch? Kijk, wetenschap dient zich te houden aan grondbeginselen van validiteit en controleerbaarheid en. En in dat kader waarin de wetenschapper zich beweegt, hou je je bezig met alles wat de filosofie aan randvoorwaarden stelt. Bijvoorbeeld wat Immanuel Kant heeft afgeleid, dat is dat de wet van oorzaak en gevolg, dat die staat. Dat is een stuk geniet. Daar kan je helemaal niks aan doen. Daarbuiten kan een mens niet denken, namelijk. En gaan marchanderen met die wet of daar iets mee gaan doen, dan is de vraag van de filosofie op dat moment, waar is u mee bezig? Moet je niet aan je werk, vlerk, zolang het nog kan. Als wetenschapper dan, hè? Wat doe je nou als wetenschapper om tegen die wet van oorzaak en gevolg te gaan zeggen van, ja, kijk, je hebt dus een oorzaak, hè, en die vindt dus al plaats, hè, maar die wordt nog niet waargenomen. Hè, en dan die oorzaak heeft dus geen gevolg, snap je? En als het dan dat gevolg daar is, dat is het tijdstip dat de oorzaak was. Waar heb je het over? Nou, dat is namelijk zo, hè? De lichtsnelheid, hè? Ja, er kan niks, echt helemaal niks, hoor. Er kan sneller door het licht, hoor. Want ja, want het is namelijk, weet je, dat hebben wij vastgesteld. Dat is wat ze zeggen. Hè? De lichtsnelheid, dat die vaststaat. Er kan niets sneller dan het licht. Dat zeggen ze dan. Ja, ja. En enig idee waarom niet? Huh? Hoe kan je dat nou vaststellen? Hoe kan je dat nou weten? Dat is een aanname. Dus dan kom je met een aanname dat de lichtsnelheid kan niet sneller dan het licht. Waarmee je dus zegt, er kunnen geen twee gebeurtenissen instantaan gebeuren op een hele grote afstand van elkaar, terwijl ze dezelfde oorzaak hebben. Maar dat laatste kan wel. Neem even aan dat de lichtsnelheid dan. De lichtsnelheid aannemen. En dan heb je ergens een flits. En dan krijg je op een hele grote afstand, op twee planeten die enorm ver van elkaar staan, heb je tegelijkertijd die flits te zien gekregen door de lichtsnelheid. Dan heb je dus een correlatie tussen dingen die op een enige afstand van elkaar zitten.
En terwijl die oorzaken van dat ding wat er gebeurt, dat is één en dezelfde oorzaak. Dus die kennis over die oorzaak, die komt wel even tegelijkertijd. Terwijl kennis normaal gesproken met een overdracht gaat. Dus er is nogal wat te zeggen over het tijdstip waarop iets plaatsvindt. Ik moet je even over nadenken. En Einstein die neemt die dus aan. En niets kan sneller dan het licht. Dus ja, iets is pas waar. Het moment waarop een oorzaak is, dat wordt dan waargenomen door een waarnemer. En die bepaalt het moment waarop het was. Ja. Maar dan krijg je natuurlijk een groot probleem als de waarnemer zelf aan het bewegen is, volgens mij. Met de lichtsnelheid. En dat gebeurt dan ook. En volgens Einstein. Dan loopt er echt van alles door elkaar. Ja, maar wat moeten we nou mee? Waar heeft meneer Einstein het over? Zegt dat iets over de werkelijkheid? Ik denk het niet. Wij hebben helemaal geen waarnemers die met lichtsnelheden kunnen reizen. Dat kan niet. Dus meneer Einstein zit een antwoord te geven op een niet pro op een non-probleem. Hij zit hier over te fantaseren. Met wat tot gevolg dan? Ik zou het echt niet weten. In zijn model komt hij eruit door als je in de buurt van de lichtsnelheid komt, dat dan de tijd die gaat comprimeren. En daarom kan je niet sneller dan de lichtsnelheid. Dus ja. En dan gaat de tijd gaat. Einstein zegt dan van als je gaat reizen, dan gaat de tijd dus sneller. Dus volgens de wet van Einstein, als je iemand hebt en er wonen twee mensen in Groningen. En die ene die gaat dan reizen met de trein naar Amsterdam. Die eet daar een ijsje en die pakt weer de trein terug naar Groningen. En die persoon die in Groningen dit is gebleven. Die twee mensen komen dan weer bij elkaar. Maar dan is degene die heen en weer naar Amsterdam is geweest. Die is dan, zijn lichaam is dan jonger. Hij is minder oud geworden. Dan degene die in Groningen is gebleven. Want door die reis die hij maakte is de tijd gecomprimeerd. Dus het ging buiten sneller. Ja, precies. Dus diegene die dan reist, die maakt maar een dag mee. Maar dan is hij terug in Groningen, maar dan zijn er 2 dagen verstreken. Niet omdat dat die reis zo. Nee, die reis duurt dan bijvoorbeeld 2 dagen, maar op aarde is er dan. Want we hebben het dan vaak over een ruimtereizen. Ik heb bijna zo snel als het licht gaat. En dan ga je reizen met een raket. En dan kom je terug op aarde. En dan is er hier op aarde is er 500 jaar verstreken. Maar dat heb je dan dus ook als je dus heen en weer gaat. Dan kun je het net zo goed uitrekenen. Heen en weer naar Amsterdam. Alleen is dat tijdsverschil klein. Dat is Einstein. Dat weten we dan. Dus wat Einstein zegt, als je lang wil leven, moet je heel veel reizen, want dan comprimeert de tijd. Iedereen om je heen, die krijgt allemaal rimpels in zijn gezicht, maar jij niet, want jij bent nog een stuk jonger door al dat reizen wat je hebt gedaan. Dat is de wet van Einstein. Als ik het wel heb. Dat is de speciale relativiteitstheorie. Een soort gezondheidsadvies. Voor de mens. Ik vind echt helemaal niks. En dan heb je de algemene relativiteitstheorie. En die stelt dan dat versnelling hetzelfde is als aantrekkingskracht. Dat is helemaal bizar. Dus wij ervaren de aarde dat hij tegen onze voeten aandrukt. Hè?
Net als dat wij de vloer van een lift ervaren wanneer die lift aan het afremmen is. Dus als je in een lift staat die stilstaat, dan weeg jij, zeg maar, zoals ik weeg dan 65 kilo. Hè? En dan druk je op een knopje en dan gaat die lift omhoog en dan weeg ik veel meer. Namelijk door die versnelling van die lift. En dat voel je dan in je voeten, dat je, gaat die lift hard, joh. Nou, hetzelfde heb je ook wanneer de lift boven stilstaat en dan stap je erin. En dan ga je naar beneden, dan krijg je even een versnelling. Als je één keer op snelheid bent, is er niks aan de hand. Dan is de vloer weer net als dat hij stilstond. Maar het is die versnelling en die vertraging die dat gevoel geven van zwaartekracht. Nou, en als je nou versnelling gelijkstelt aan zwaartekracht, dan moet er dus een manier zijn om de ene uit de andere en de andere uit de ene af te leiden. En dat idee bestond al in de 19e eeuw dat dat mogelijk zou zijn. En Einstein heeft leiding gegeven aan een team van wiskundigen en die hebben dat dan voor elkaar gekregen. En Einstein staat niet te boek als een aardige teamleider. Meer zo'n soort Ajax. Weet je, die man ook alweer, die trainer van Ajax. Die later in Spanje heeft hij furore gemaakt. En daar is hij uitgejoeld door de supporters van die club waar die trainer van was. Met de woorden sempre negativo. Want je zit alleen maar te zeuren over je spelers. Je zegt nooit een keer wat aardigs. Nou, zo was Einstein ook als wiskundetrainer. Nou, en die algemene relativiteitstheorie, ik zou echt niet weten wat je daarmee aan moet. Zeker in een tijdperk waarin het uitermate ongeloofwaardig is dat we zelfs maar heen en weer naar de maan zijn gegaan. En als we dat hebben gedaan, heen en weer naar de maan, nou, dat is het toppunt van knulligheid. Waarom is er geen fatsoenlijke audio, video gemaakt? Bijvoorbeeld. En waarom is er niet bepaald wat de zwaartekracht is van de maan? Dat was toch al een hele interessante te weten, of niet? Kloppen onze berekeningen? We hebben de zwaartekracht op de maan bepaald voordat we naar de maan gingen. Die was 1/6 van de zwaartekracht hier op aarde. En dat is behoorlijk onderbouwd, ga daar maar vanuit. Maar daarbij wordt aangenomen dat de dichtheid van de maan een bepaalde dichtheid heeft. Dat die zoveel is. We weten de dichtheid van de aarde. De hoeveelheid kilogrammen per kubieke meter. De dichtheid van lucht is heel laag en de dichtheid van beton is een stuk hoger. En beton valt dus ook omlaag. Lucht in principe ook, maar dat merk je dan niet. Behalve als je ergens in de onderkant de lucht verwijdert, dan heb je vacuüm en dan zakt gelijk alles vanuit boven naar beneden. Dan komt door de zwaartekracht. Anyway, wat is de zwaartekracht op de maan nou op 3 decimalen nauwkeurig? Dat is toch interessant. En dan zou het zomaar kunnen dat de dichtheid van de maan bijgesteld moet worden, omdat de gemeten zwaartekracht hoger of lager is. Ja, dat soort dingen. En die maansteen die ze met veel furore en pom, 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 pom in 1967, een paar maanden na de eerste maanlanding, die hebben ze gegeven aan Willem Drees. En die was toen ex-premier of zoiets. Zijn zoon van Willem Drees, die heeft ook nog een politieke partij gesticht, DS 79 of zo. Of gewoon DS. DS 70. Nee, DS 70. En nou is in het begin van de 21ste eeuw is de nalatenschap van die man, die Willem Drees, is maar eens opgeruimd. Die man had heel veel dingen gekregen. Statie, geschenken of zo. En medailles.
Ja, en daar hebben ze ook die maansteen dus gevonden. En die hebben ze gegeven aan de Universiteit van Amsterdam. En die gingen daar een natuurkundig onderzoek mee doen. En die concludeerden dat het ging om verskleroticeerd of versteend hout. Ja, hout is al verskleroticeerd. Ja, het is versteend. Dus. Dat is dan nog harder. Maar het was hout. Misschien wel zo zwaar dat het zou zinken in water. Maar ja, dat doet ebbenhout ook, dacht ik. Ja, het was hout. Ja. Ja, het staat niet echt goed of zo. Of vind je van wel? Nee, neem dat ding van ontlasting. En ja, hoe doe je dat als astronaut? Ik heb nog nooit een tekening gezien van een astronautentoilet. Daar moeten toch wel een paar controles aan zitten, lijkt mij. Je moet niet hebben dat de binnenkant van de cabine begint te ruiken naar de stront van Piet. Hygiëne zonder meer, hoe moet het met wassen en zo? Die eerste Apollo-missie, zo groot waren die dingen allemaal niet waar ze in zaten. En die command module, die dan uiteindelijk in de oceaan plofte, die was niet groot genoeg voor een toilet of zo. Nee, dat kan ik me niet voorstellen. Hoe groot was dat ding? 3 bij 3 meter? 3 meter in een cirkel of zo? Nee, het lijkt mij een soort James Bond-achtige naaap. Alles moet maar kunnen. En wij worden makkelijk voor de gek gehouden. Dat is waar. Dat merk je nu ook met die corona. Ja, mijn collega bij mij op het werk. Is heel leuk bij mij op het werk. En die collega die zei tegen mij van ja, die corona, dat is een straf van Allah. En een andere collega, ook een Mohammedaan, die zei van ja, en het stond al in de Koran. Zelfs het jaartal stond erin. In 2020 zou er een lalalala komen, nou dat is corona. Dan denk ik, ja. Ik zag van de week een statistiek met het aantal doden corona tot nu toe. Vergeleken met de doden van andere dingen in dezelfde periode. Dan is corona ongeveer ja, ik heb het uitgerekend, ongeveer een miljoen. Een miljardste. Een promiel, zo, dat zocht ik. Een promiel. 1 op de 1000 doden is corona. En ik sprak vandaag in de bus een hele aardige gozer. Ook een collega. En een vriend van hem was recentelijk overleden. En die begrafenis, die moest dan. Ja, niet iedereen mocht erbij zijn. De mensen weggestuurd. Of die moesten maar buiten wachten. Zo. Iets wat helemaal niet leuk was. Het was een vrij jong iemand die was overleden. Ja, zei hij. En die hebben ze bijgeschreven in het corona-overlijdingsregister. En die man hij was er helemaal niet mee eens. Die persoon was heel erg verzwakt. Dat was die. En hij had met name een heel zwak hart. Ja, als je een zwak hart hebt, dat betekent dat je bloed niet lekker in de rondte gaat. Toch? Ja, daar krijg je last van.
En een zwakke hart werd me niet beter. Ja, het is dat lichaam door de poten heen gezakt. Zo zag die jonge man dat. Hij zou genekt worden door iets. Iets waarvan ze kunnen zeggen, nou, dat was hem. Maar dat is de druppel die de emmer doet overlopen. Als die vriend van hem de zwakke hart en toestanden niet had gehad en hij had een griepje opgelopen, dan ja, had hij net als die Arnhemse parkwachter na 5 dagen op bed te hebben gelegen weer in de rondte gelopen. Maar die is wel bijgetekend in het coronadodenaantal. Ha, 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 ha. En we geloven het allemaal. En ja, ik denk alleen maar van ja, de veranderende maatregelen. Ik zie de rampzalige gevolgen die eraan gaan komen voor de middenstand. Ik denk, wauw, wat willen ze? Is het een grote vraag? Wat denk jij? Want dit is een politieke actie. En wat willen ze nou? En er wordt gezegd van ja, ze willen hetzelfde als wat ze destijds hebben gedaan in communistisch Rusland. Iedereen gaat werken voor de staat. En toen is Rusland vervallen tot grote armoede. Dat weten wij. Dus zelfs honger is er geweest. Maar ik denk niet dat wij bang hoeven te zijn voor hongersnood hier in Nederland. Dat zou niemand geloven. Dat normaal is. Ja, toch? Dus wat zit er dan wel achter? Hoe gaan ze ons in de pan hakken? Wat dat doen ze? Ze frustreren ons sociale systeem met regels. En mijn dochter die betaalt al een waanzinnig bedrag in de maand aan ziektekostenverzekering. Dat is aanmerkelijk hoor. Iets van 40% van haar huur moet ze ook nog betalen aan ziektekostenverzekering. Zoiets. Dat is toch behoorlijk hoor. Ik herinner mij toen ik studeerde. Toen kreeg ik 400 gulden in de maand. En ik had een huur van 180 gulden. Inclusief elektra en verwarming en tv. En de vast recht kosten voor telefoneren. En voor de rest telefoneren, dat mocht je doen zo vaak je wilde. Want er stond een klikker, ding een steller. En eens in de tijd werd die teller afgeschreven en die moest de hele afdeling dan ophoesten. En iemand was dus de rekeninghouder en die moest betalen. Nou, en op de afdelingen hingen dus bij elke telefoon standaard tiklijsten. Nou, dat was het. 180 gulden in de maand. Zeg maar, in die dagen moet je denken aan €70. €80, zoiets. Ja, het is gedeeld door 2,2. Dus je deelt het door 2, dan krijg je dus 90. En dan moet daar nog 2 van af. En dat is 18. Nou, dat is €70. €72 of zo. Dat is een ander leven. Hè? Een stuk goedkoper.
En ik kreeg een. Ik had geen volledige beurs. Omdat mijn vader die stond te boek als te rijk. Maar die had helemaal geen poen. Mijn vader die had toen een periode. Die had een zwervend bestaan. Die heeft periodes meegemaakt dat hij hondenvoer at. Gelukkig niet elke dag, maar. En dan vond hij weer een vrouw en die was hij weer helemaal blij. Had hij weer een mooi huis, dan gingen we lekker koken. En, ja, mijn vader heeft wel een leuk leven gehad. Maar die kon niet betalen. Was niet zo erg, hoor. En dan verdiende ik wat bij. Er was altijd wel wat te doen. Maar dat hoefde niet. Er waren jongens bij mij op de gang. De afdeling noemden we dat. Die hadden minder dan ik. Dus in zo'n omgeving, ja. Ik was eigenlijk een van de rijkere. De rest had echt niet zoveel. Nieuwe kleren kochten we niet. Niemand. En rundvlees aten we niet. Liever at men helemaal geen vlees, want dat scheelde in de prijs van de maaltijd. En dan kookten we voor. Als je vegetarisch maakte, mee at, was het 1,40 gulden. Dus maar 50 eurocent. Voor een maaltijd. Hè? En er werd goed vegetarisch gekookt. Nee, kan je nagaan. Het waren tijden, man. En dan nu, die jongen die ik dan sprak, die is 7 dagen in de week bezig. In het weekend gaat hij werken. Want hij heeft nog een andere opleiding gedaan en heeft hij een baantje. Iets in de beveiliging of zo. Moet je nagaan. Dus hij heeft eerst dat diploma moeten halen. Nou, dan kon hij werken. Dan wil hij geld verdienen en dan nog een opleiding beginnen. En straks is hij klaar met die opleiding, hoeft hij alleen nog maar te werken. Ik zei, nou, dat wordt een leuke tijd voor jou. Dan keek hij ook al blij. Ik zei, ja, dan heb je eindelijk weekend net als de rest. Kun je fijn een paar vrienden op gaan drinken samen met een krat bier. Moest hij lachen. En ik heb het maar ik heb het heel makkelijk gehad. Ik heb een beurs gekregen tot aan mijn 26e. En ik heb toen, vlak voordat ik afstudeerde, een baan aangeboden gekregen bij TNO in Delft. En mocht ik in één keer doorgaan en dan praat je over een leuk inkomen, hoor. Gelijk, dan mocht ik zelf onderzoek doen. Met computers en atmosferische modellen. En kortom, alles waar ik heel goed in was. Was technisch een erg interessante baan. Gezegd van, nee, toch maar niet. Ik wilde niet fulltime werken. En ze wilden niet een contract met mij voor 3 dagen in de week. 2,5 dag in de week, dat vond ik dan mooi genoeg. En dat wilden ze niet. En nou, toen zei ik, nou, dan doe ik het niet. Oh. En achteraf ben ik daar heel blij mee. Een goede beslissing geweest. En toen ben ik de vrije jongen geworden. Dan werkte ik als programmeur voor wie mij maar betaalde.
heb ik heel goed van kunnen leven. Moest op het einde wel, ja, of altijd wel hard werken. Maar dat kon je werken waar je maar wilde. In de kroeg, bijvoorbeeld. En ik heb ook veel gewerkt in de kroeg. En in coffeeshops. Een laptopje. Dat is een heel rustig bestaan. Maar veel uren draaien, dat wel. En veel geld verdienen. En bijna geen tijd hebben om het geld uit te geven. Dus het gooi je dan maar over de balk met een vakantie naar Tunesië. Echt waar, dat heb ik gedaan. Dat was geweldig. Ik had zo'n vriendin in die dagen. En die wilde graag bruin zijn. Dus het moest een zonvakantie worden. En dat vond ik helemaal niet erg. Dan hadden we een hotel geboekt, all in. 10 dagen gezeten. We hebben 1 excursie gedaan. Dat was op een ochtend. En dat was naar de markt. Die dan... En dan zie je dus de buitenkant van het hotel waar we zaten. En dat was zo'n gated community. Een hele grote muur eromheen. En daarbinnen was alles helemaal groen. En zwembaden. En daarbuiten lag het vuilnis op straat. Bij wijze van spreken. En er was dan ergens een markt. En dat heet een bazar. Weet je ook waar dat woord vandaan komt? Dat komt uit Tunesië. En van die allemaal die jolige jongens. En die riepen dan naar die meute toeristen die daar met de bus kwamen. Riepen ze jolige kreten zoals kijken, kijken, kijken en niet kopen. Dat kan niet. En ook hier is het goedkoper dan bij de Blokker en de Hema. Ja, serieus. In zo'n stadje van helemaal niks. Met ja, wat wij dan hebben hier met Presikhaaf hier in Arnhem. Zo'n overdekt winkelcentrum. Maar daar is het dan een malloterie van kromme straatjes en trapjes. En overal zitten winkels. Je moet maar de weg naar buiten weten. Maar toen die dag, om 12 uur waren we terug voor de lunch. Nou, en dan was het weer net als alle andere dagen. Namelijk daar ergens in die tuin gaan liggen aan een of andere plas water. Waar die vriendin van mij in kon plonsen. En er was zelfs een bar in het zwembad. Maar daar had ik geen zin in. Want dan lag je op zo'n stretcher onder zo'n parasolletje. En de golfkansen tijden liepen obers in de rondte. Je hoeft alleen maar te wenken. Yes sir. Nou, en dan heel variatief nam ik bier. Maar altijd hetzelfde. Dan krijg je ook geen hoofdpijn. En mijn vriendin was precies zo. Die dronk altijd alleen maar cola. En een ijsje af en toe voor haar. Oh, lekker man. Hè? Lekker lezen. Laat me niks doen. En dan was het weer voorbij. En dan... 50.000 kilometer scheuren over de Nederlandse snelwegen. Man, wat een leven. Erg leuk. Maar dat was na mijn studie. En dan kijk je naar die mensen nu en denk je, ja, die hebben niet zo'n relaxte studietijd als dat ik heb gehad. En dan heb ik ook nog de mazzel gehad dat toen ik ging programmeren, dat koos ik dan uiteindelijk als freelance beroep. En dat verdiende goed. En dan werk je met programmeertalen. Je hebt heel veel programmeertalen, echt. Ben helemaal gek van. Nou, en dan heb je van die talen, en dat heette toen 4e generatie talen. En dat zijn talen waarmee je heel makkelijk een informatiesysteem op kan zetten. En informatiesystemen, dat zijn precies de systemen waar een mens een computer voor moet gebruiken. En voor de rest is het alleen maar een radio of een tv. Dus informatiesystemen zijn heel essentieel voor het fenomeen computer. Als dat er niet was, had je helemaal niks aan die dingen. En een informatiesysteem is zo simpel als
Een lijstje met namen en adressen en wie er wat wil en wie er hoe laat kan komen. En wie wil er geabonneerd zijn op de nieuwsbrief. Dat is een informatiesysteem. En ook hoeveel heeft Piet ooit gegeven aan Marie. En Joris heeft een boek geleend van Henk. En die vierde generatie talen, die heb ik bestudeerd en ik vond het allemaal bagger. Niet essentieel. Niet expressief. En wat je als programmeur niet wil, is dat je de manier waarop je uiting wil geven aan de manier waarop jij het probleem op zal lossen. Je ziet een probleem en je denkt, oh, er hoort zo'n soort aanpak bij. En die aanpak die moet je kwijt kunnen binnen die taal. En die taal moet je niet daarin begrenzen. Ja, ik kan je wel willen hoor. En het punt is, in dit systeem wordt het altijd zo afgehandeld. En dan zeg je, ja, maar dat wil ik eigenlijk niet. Ik wil dat die user dan heel simpel met een knopje. En dat hij dan. Ja, dat kan wel hoor, maar dan moet je zelf een ding schrijven. En dat heet een event handler. En dan als dat event binnenkomt, dan kan je al die dingen aansturen die jij wil. Moet je zelf programmeren. Dat is dat wat je dan hoort. En dat wil je niet horen. Interfaceproblemen heet dat. En die wil je niet. Het systeem, een informatiesysteem, moet zodanig zijn dat iemand makkelijk dat heet een tupel. We noemen het ook wel kaart. Dat je er makkelijk een kaart in kan stoppen. Maakt niet uit wat voor een kaart het is. Het is een stukje gegevens. Een inschrijfformulier is een kaart. Is één kaart. En dan kunnen andere kaarten aanhangen. Je kan je voorstellen dat als je inschrijft voor een bepaalde vereniging, dat er een hele verzameling aan kaarten in één keer eraan komt. Maar dat moet allemaal kunnen. En voor degene die het formulier invult, moet het heel simpel zijn. Dat je, vul hem allemaal eventjes in en doe je enter. En dan zegt hij, nou, dat klopt niet wat je nou wil. Als je dat wil, moet je ook dat willen of zo. Moet je daar een keuze maken. Als je zegt, ik wil graag meedoen met de sportclub, dan moet je aangeven of je denksport, bewegingssport. Nogal een verschil natuurlijk. Nou, dat is een informatiesysteem. En die talen die het nu dan zeggen, claimen, allemaal keurig te behandelen voor je, dat is allemaal sniksnak. Tot op de dag van vandaag is dat zo. Er was even een opleving dat ik dacht van, hé, als ze dit doorzetten, dan ben je de bink. En dat was met .NET van Microsoft. Dat zat wel slim in elkaar. Maar .NET is ontworpen om verschillende apparaten te kunnen voorzien van één en hetzelfde interface. Dus dat maakt er niet uit of je een grote computer hebt, of kleintje, of een laptopje, of een handheld, of wat dan ook. Het werkt allemaal onder .NET. Maar dat is niet waar het om gaat. En toen ik hoorde, ik las een programmeursblad in die dagen, dat heette Dr. Dobbs. Ik kwam uit Amerika, was niet eens goedkoop, maar ik had geld genoeg. En dan kocht ik dat op het station bij de Bruna. En dat was allemaal high-tech programming stuff. Echt alleen voor programmeurs en ook programmeursjargon en al die dingen. Echt voor insiders. Dus ook voor mensen van Microsoft. Dus ook hadden ze het over .NET. Er was een hele issue aan gewijd. Nou, voorbeelden erbij van code en zo. En toen kwam er dan een sectie met, hoe moet je dat noemen? Verbeterpunten. En wat was nou een verbeterpunt? Nou, dat was het volgende. Er had een bepaalde club softwarejongens, hadden een mooi systeem gemaakt voor
telemarketing. Zo. En een ander bedrijf was een heel mooi systeem, had het gemaakt voor projectbeheer. Ja, dat is iets totaal anders. Hè? En bij die telemarketing is het heel erg met, ik heb gebeld en hoe lang duurt het gesprek, en we hebben afspraken en ik krijg volgende fase. Ik mag terugbellen dan en dan en dan moet de computer allemaal weten en dan moet ze iemand op bliep. Volgende week moet je die en die en die gaan bellen. En dan was er een klant en die zei, nou, ik heb eigenlijk allebei nodig, want ik heb een afdeling telemarketing, maar ik heb ook een afdeling gewoon voor de productie van alles en die werken met projecten. Dus ik heb beide systemen nodig, maar ik wil niet dat een personeelslid in systeem A zit ingevoerd en in systeem B. Ik wil die twee samenvoegen tot één systeem. En het is verkocht aan die klant. En toen bleek dat het samenvoegen in eerste instantie geweldig ging. Maar toen kwamen er details naar voren en die konden niet samengevoegd worden. Er was iets met de agenda. En de agenda was voor beide systemen essentieel. En toen werd het lastig. Het was heel vervelend, want dat was een grote showstopper. En toen kon dat punt van de integratie niet klik, klak, klok, maar daar moest aan geprogrammeerd worden. En toen ze daarin gingen veranderen, toen stortte er nog meer in elkaar. Je kent het maar wel, denk ik, als je iets weet van programmering. Je kan niet zomaar iets veranderen in een programma zonder dat het consequenties heeft. Tenzij het een hele standalone ding is, maar dat gaat dus niet bij de agenda. Het is niet standalone. Dat komt overal terug. Dus dat werd een enorme kostenpost. Oh ja, en het andere dramaverhaal, dat was met de Londense beurs. De Londense beurs, en dat is dé beurs. London, City of London. Hè? Ja, en die zouden even overgaan op .net. Want fantastisch. En automatic bench loading dinges, zodat je heel veel computers erachter kunt zetten. En dan ga je in de cloud en dat was zo ontzettend goed. En die kregen toen een probleem met locking. De performance was dat. Dus dan werd er een transactie geënterd en die ging in de queue. En die queue die zou dan heel erg snel afgehandeld worden. En dat was dan niet zo. Want er werd natuurlijk van alles gecontroleerd, want dat was .net. Ja, je kan niet zomaar dit en je kan niet zomaar dat. En dan kregen ze dus een gigantisch... Dat processen op elkaar moeten wachten. Een proces start en dan zegt het systeem... Oké, nou je mag hoor, je bent aan de beurt. Nou, en dan vraagt hij iets, maar dan moet er een ander proces gaan lopen... om die vraag te beantwoorden. En dat andere proces is al bezig. Bijvoorbeeld. Dus krijg je wachten op wachten op wachten. Hij heeft een schade opgeleverd, joh. Oh. Want er waren dus handelaren die konden bewijzen van... Ja, moet je luisteren, ik heb dat aandeel gekocht om 4:10. En om 4:55 is dat is die pas afgerond. En ik heb hem ingegeven tegen de effectieve wezenlijke prijs... Niet een optie genomen of zo. Het was gewoon kopen tegen dat. Tegen de prijs die er toen gold. Ja, en als het dan pas 20 minuten later verwerkt wordt. Ja, ha. Dan is mijn voordeel weg. En wie gaat dat betalen? Nou, dan moesten Londense beurzen gaan vergoeden. Of die automatiseerden moesten gaan vergoeden. Dat werd een drama. En toen zijn ze overgestapt naar Unix. Met een firma uit India. Want die had al zo'n systeem geschreven voor de Indiaanse beurs. En dat werkte tateloos. Want dat was Unix. En niet zo, Unix is vrij simpel. Niet zo complex als Windows.
En door de simpelheid had je die hele locking-toestanden niet in. Ja, kenden ze het probleem ook helemaal niet. Dat was het einde van .NET. Op de beurs. Waarmee ik maar wil zeggen dat die markt waarin ik dan programmeer, die is heel instabiel en er is niet echt een centrale speler. Op de programmeertalengebied. Het mooie is dat de programmeertaal waar ik voor gekozen heb, dat is C. En daar heb ik voor gekozen ergens in eind jaren 80. Want ik wist het echt niet. Die had zoveel. En daar heb ik een keer een gesprek aangevraagd bij een softwarefirma. En gevraagd van ja, wat voor banen zijn er nou überhaupt? Wat moet je dan kunnen? En de meeste banen die leuk leken, dat had te maken met de taal C. Ja, en ze zeiden ook tegen mij van ja, als je nou goed C leert, dat kon ik toen helemaal niet. Ja. Maar als je dat nou eigen maakt, dan kunnen we jou wel ergens wegzetten. En toen dacht ik, oh. Dat ben ik nooit vergeten. En inderdaad is C een hele mooie, elegante taal. Voor niet het schrijven van een informatiesysteem, maar voor het schrijven van een computerprogramma. Dus toen wist ik dat ik in die taal zou gaan schrijven. En ik ben nu een heel eind gevorderd. Aan mijn eigen systeem. Mijn eigen programmeertaal. Dat gaat best goed. En in de taal C is heel veel geïnvesteerd door grote namen zoals Google, YouTube dus ook, en Facebook, dat is een andere firma, en Microsoft. Dat zijn wel eens een beetje de drie grote namen van medewerkers, de namen van de bedrijven waar medewerkers van de koppen bij elkaar hebben gestoken en op kosten van de baas ongetwijfeld mochten gaan vergaderen. En die hebben die taal helemaal aangepakt. Geweldige dingen ingemaakt. Dingen waar ik, ja, die ik heel hard nodig had in die dagen al. Dat heb ik het over de jaren 90. Eerder eigenlijk al. Maar die waren toen helemaal niet. En nu wel. Oh, maar dat scheelt. Dus dan krijg ik nu de leuke taak. Dat is echt hartstikke leuk om te doen. Om het systeem vanuit de basis nu te gaan herschrijven. Daar ben ik nu mee bezig. En dan herschrijf ik weer een stuk van de basis. En dan is het de onderkant van het systeem. En dan zet ik de compiler aan op het totaalproduct. Het eigenlijke systeem wat ik tot nu toe al geschreven heb. En dan kijk ik of dat nog steeds werkt. Dan kan ik helemaal testen. Dat duurt lang hoor, zo'n test. Bijna een half uur moet die dan. En die test moet je voorbereiden. En als die goed gaat, heb je verder niks te doen. En die testen, die gaan allemaal prima. Af en toe vind ik wat, maar dan denk ik, oh ja. Maar dan weet ik weer dat alles goed werkt. En dan kan ik weer verder gaan met het verbeteren van de onderkant. Pak het volgende ding aan. Ja, dat wordt heel leuk. Ik heb een eigen encryptie ontworpen, ook dat nog. En dat wordt een encryptie die gegarandeerd schier onmogelijk te kraken is. Want nu is het zo dat als jij via encryptie wil gaan werken, SSL heet dat dan, Secure Socket Layer, dan krijg je eenmalig van de server waar je mee contact maakt, krijg je een soort cijfercombinatie, een sleutel. En met die sleutel moet je alles versleutelen. En alleen de server weet van die sleutel. En dat is dan ook de enige die dan de boodschap kan ontcijferen, want de rest heeft de sleutel niet. De linker hierin is dat die sleutel, die moet een keer verstuurd worden. En waar komt die terecht? En het probleem daarbij is ook dat die sleutel die valt binnen de encryptiewetenschap. Dus je weet wat mogelijk een sleutel is.
je kan testen of een sleutel werkt. Je kan misschien, ja, ze kunnen die. Er wordt gezegd dat ze bij de CIA of aanverwante instituten dat ze SSL kunnen kraken. Alleen hebben ze heel veel rekenvermogen voor nodig. En bijzondere software. En ik acht dat niet voor onmogelijk. Maar als je nu een gebruiker niet een sleutel geeft, maar een programma. Een programma wat een tekst krijgt die versleuteld moet worden. En die produceert een tekst en die is versleuteld. En dat is het enige wat je weet van het programma. En als ik nou dat programma nou eens aan je opstuur, ook met de post, dan weet ik zeker dat jij de enige bent die het programma krijgt, of niet? Dan weet jij dat ook zeker. Of je krijgt dat programma van de server en dat wordt ingepakt in een e-mail die er heel onschuldig uitziet. Voor mijn part staat die sleutel, dus dat programma, staat in een JPEG. Dus je krijgt een JPEG van de server via de e-mail. En het grootste deel van die JPEG, dat is een foto van een verjaardagsfeestje. En wie heeft er in de gaten dat hij in een JPEG moet kijken voor het programma? Maar dan gaat hij nog via de e-mail of via zo'n berichtenservice of WeTransfer of. Maar wil je het helemaal zeker van zijn, dan krijg je hem over de post. En daar zit dan een programmaatje in en dat stop je dan in je eigen ding. Met een cookie, zo heet dat. Dus dan krijg je een cookie. En je moet die file die je gekregen hebt, die moet je heel zuinig bewaren. Achter slot een grendel of je gooit hem weg of. Of je vraagt standaard iedere maand een nieuwe aan. Daar komen ze nooit achter. Nooit, nooit, nooit. Want je weet helemaal niks van de versleuteling. En ook met de huidige versleuteling, die is erop gebaseerd om, als je een boodschap hebt van zoveel karakters, dat die dan versleuteld niet veel groter is geworden. Dat hoort bij SSL. Dat moet ook wel, want alles wordt versleuteld. JPEG, zeg het maar. Alles gaat versleuteld door de lijn. Maar dat hoeft helemaal niet. Er is niet zo'n noodzaak om een JPEG te versleutelen, bijvoorbeeld. Nou, dat kan je allemaal lekker vergeten op die manier. Dat kan je allemaal netjes overslaan. De versleutelingssoftware zou kunnen zien dat het een JPEG is. Ja, die gaan we niet versleutelen zoals een wachtwoord. En bijvoorbeeld een wachtwoord van 10 karakters of zo. Een heel lang wachtwoord. Dat versleutel je tot een boodschap van 1000 karakters. Nou, knappe jongen die dat weet te kraken. Toch? Dan stop je je eigenlijke wachtwoord, stop je eerste karakter op positie een of ander priemgetal. Het volgende karakter stop je op de positie, dat is de zevende digit van pi. En noem maar wat, een of ander MAF-programma. En die verstopt dan je wachtwoord, de afzonderlijke karakters op willekeurige afstanden door een stuk tekst wat, ja, daar staat helemaal niks. Gewoon bagger. Nee, het is niet te onderscheppen. Niet te dupliceren daarmee, want dat kan van alles zijn. Dan kom je helemaal nooit meer uit. Dat is toch leuk? Ik weet hoe dat moet nou. Ook met Unix. Mijn probleem was toch echt dat de computers waar ik op werkte, dat die veel te beperkt waren. Dus ik begon met programmeren op een 8-bits computer. Dat heb ik geweten ook. Dan liep je tegen dingen aan en ook dingen die je niet verwachtte. Ging mooi mis. Het was niet zo erg hoor, een beetje financiële schade, maar het ging om de kosten van een feestje en de computer zou alles bijhouden. Het was allemaal hartstikke leuk. Het was een computer die je gratis kreeg bij een pak havermout.
bij wijze van spreken. Een zielig zat erin. Een zielig processor. Hartstikke leuk feest, dat wel. Maar het kostte dus een tientje meer per persoon dan dat we hadden afgesproken. Afrondingsfout in de computer. Ja, dat soort dingen gebeuren. En daar heb ik nog heel lang last van gehad. Ook met 16 bits was ook heel vervelend. En toen kreeg je 32 bits en dan denk je, eindelijk een beetje meer ruimte. Maar ook dat is niet genoeg. En nou zijn de computers 64 bits. En nou is dat ruimteprobleem totaal voorbij. Echt helemaal voorbij. Je kan schier oneindig nauwkeurig rekenen. Afrondingsfouten, nee, dat is niet meer. Dat is tijd van het verleden. En andere dingen met de grootte van bestanden, dat doet er helemaal niet meer toe. De grootste file die ik nu aan kan, dat is 4 miljard miljard byte. Dat is erg veel. 4 miljard gigabyte. Dat is top. Daarboven kan ik niet. Maar dat is voorlopig echt genoeg. Ik heb hier een schijf in huis en die is 1000 gigabyte. Die krijg ik bij leven niet vol. Denk ik. Nou, dan heb je een miljard. Dat is de top. 4 miljard. Als 1000 nu al voor mij, denk ik, zo, dat is veel zeg. En ik had naar 4 miljard doorgroeien. Dus. En dat voor mij zijn dat dingen waardoor ik meer ruimte krijg in het conceptuele. Dat je geen tegemoetkomingen hoeft te doen. En gewoon lekker kan doorprogrammeren. En geen rekening hoeft te houden met de beperking van de machine die je hebt. Het enige wat ik nu nog niet echt kan doen, dat zijn machines aansturen die lekker goed kunnen multithreaden. Dat een processor meerdere dingen op hardware niveau tegelijkertijd gaat doen. Maar dat kan ik al voldoende om het te testen. En als ik het goed aan de praat heb met twee processoren, heet dat dan? En ik zie die snelheidsverbetering, dan mag ik ervan uitgaan dat het met 16 processoren of 64 processoren of 128 processoren alleen maar beter wordt. Als je die eerste hobbel maar hebt gehad, hè? Van 1 naar 2. En die hardware, die heb ik nu. Geweldig. En de simpelste daarvan, dat is een machientje en dat heb ik gekocht voor iets minder dan €80. Inclusief btw, inclusief verzendkosten. Die is niet heel erg snel, maar hij heeft het dan wel, hè? En ik heb al gekeken op de markt voor tweedehands computers. De wereld is te koop voor bijna niks. Ik heb al eens een hele tijd terug een advertentie gezien van een Hewlett Packard machine. Nee, dat was een Dell. Een Dell machine. Een server. En die had 256 gigabyte aan RAM geheugen. Wauw. En ik weet niet hoeveel processoren. 16 of zo. En dat ding, dat was helemaal opgeknapt. En hij draaide Ubuntu. Natuurlijk. Nou, Ubuntu, daar werk ik op. Een Unix-systeem. Draait echt overal op. Dat maakt het ook heel makkelijk. Hè? Iedereen kent Ubuntu. Dus. Je kan zo, kan ik dus doen, dat doe ik nou niet. Maar ik kan zo voor €30 in de maand een Ubuntu-server ergens huren. En dat is natuurlijk te overzien, hè?
En dan heb je een leuke machine, hoor. €100 in de maand, dan gaan we echt praten. En nu heb ik dan alles thuis. En dat werkt ook heel goed. Ik heb een hele leuke Ubuntu-server. Die heb ik gekocht voor €280. Inclusief BTW. Een goede service. En dat ding, dat draait. Helemaal automatisch loopt hij. Hoef er echt helemaal niks aan te doen. Iedere dag maakt hij backups. Heel trouw. En ja, dat is nooit een fout. Echt niet, hoor. En Wim, die draait erop. Hè? Wim, mijn vriend Wim Kruidentuin. Met zijn Two Hands Two. Dat is een leuk filmpjesarchief van YouTube. En een aantal financiële administraties. Van echt iemand die het serieus gebruikt. En mijn eigen website. En die draait ook helemaal goed. En een leuk overzichtelijk netwerk hier. En ik kan binnenkort, want dat doe ik nu al, streamen vanuit mijn eigen huis. Dus op www.perry7.nl. Daar kan je vanaf vandaag, denk ik. Dat is nou 8 april. Krijg je elke dag om 10 uur, begint er een film. En ik bepaal welke film. En jij niet. Het is net als een tv. Je doet hem aan, dan kan je kijken. En als het programma afgelopen is, dan zegt hij het programma is afgelopen. Elke dag, om 10 uur. En binnenkort ga ik er eentje opzetten, heel toepasselijk. En die is van YouTube afgehaald. Want die mocht niet. Op YouTube. Dat is nog vervelend ook. Het was een community guidelines strike. En dan ben je de bok. Dus ik heb nou een aantekening bij YouTube. En dat soort dingen kan ik dus niet doen via YouTube. En dat maakt me nou niet meer uit. Ik heb een YouTube kanaal en daar kan ik ook op zeggen van nou, deze beschouwing, la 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 la. En wat ik nou echt te zeggen heb, dat moet je maar naluisteren op perry7.nl. En de uitzending begint zo en zo laat. En ik kan zien wie er allemaal binnenkomen. Dus de IP-nummers, alles. Hele tracking heb ik. En dan kan ik kijken of er echt gekeken wordt en hoe lang mensen kijken en dat soort dingen. Net als bij YouTube. Maar dan helemaal zelfstandig. En ik kan precies uitleggen hoe je dat opzet. Zelf. Want ik doe het dan nu, maar dat kan jij dus ook. Kan iedereen zijn eigen station hebben. Het maakt niet uit wat je erop zet. Voor mij wordt het een vakantiefilm. En voor mij heb je een heel programma voor de hele dag. Ja. Gewoon familiedingen. Zet je achter een wachtwoord en maak het uit. Of je zit helemaal niet achter een wachtwoord. Je neemt een of andere rare domeinnaam die iemand niet zomaar vindt. En bij de search terms van Google zet je helemaal niks. Alleen familieleden komen daar. Ja, je weet toch alle IP-nummers. Je kan zo zien wat er allemaal binnenkomt vanuit China. Een of andere bot of zo. Maar die bot die zal niet zo snel in de gaten hebben waar die op moet klikken. Dus die komt niet verder. Best makkelijk. Dat vind ik erg leuk allemaal. Het is heel leuk om 's morgens praktisch bezig te zijn. Leuke collega's en een beetje lachen. En
En er gebeurt van alles. En mijn baas was blij. Ja, dat wil ik graag. Ja. Bewoners zijn blij. Begeleiding is blij. En mijn mede-collega's is ook allemaal blij. Met mij. Ze klagen niet tegen me. Over mij. Maar ik doe het allemaal prima. Er is zoiets als... als je naar huis gaat... dan moet je je vuile spullen dumpen in het wassenhok. En een van ons is de hoofd... toezicht op dat alles in de wasmachines gaat. Maar die vrouw... die doet dat erbij... of dat is onderdeel van haar taak. En het is de bedoeling dat iedereen... die machines aan het draaien houdt. Als je ziet dat de machine niet draait... en er zijn nog vuile spullen... dan moeten ze in die machine... Dan moet je niet denken van, nou, dat doet zij wel. Want zo is de afspraak niet. Nou, dat doe ik heel netjes. Dan hang ik van die briefjes in het washok. Dan wil je er even om denken dat als je vuile spullen aflevert... dat je even kijkt of die machines nog wel draaien. Als die machines nog draaien, dan mag je weg. Je moet niet te wachten tot die klaar is. Maar als die klaar is, dan AUB even. Dat doe ik altijd. En mijn bus gaat dan lekker vast, eens in het uur. 10 over het heel is het nu. En straks 10 over het heel, 10 over het half, weer. Want die kerstregeling die ze ingevoerd hebben, die gaan ze afschaffen. Het wordt weer normaal. Nou, dan kan je 2 keer per uur naar huis. Dat is makkelijker. Maar eens in het uur naar huis kunnen is ook niet erg. Oh, wat een lekker leven. Serieus hoor. Ik ben echt zo blij, zo relaxed. Zo. En die hele coronatoestand. Ja, qua inkomen, ik heb er 0 last van. Punt. Ja, mijn gezondheid is uitstekend. Punt 2, punt 3, ik geloof er helemaal niet in. Dus ik ben er niet bang voor. Ik denk niet dat mij iets gaat overkomen. En ik vraag me af wat Nederland... ze zeggen al van de wereld wordt niet hetzelfde als dat die was voordat er corona kwam. Nou, dat geloof ik graag. Er komt een hele hoop... teleurstelling of zo naar boven... Van mensen die dachten dat ze wat hadden, maar dat hadden ze helemaal niet, bleek. Ze zijn nu alles kwijt. Dat is moeilijk hoor. En als ik dan denk aan mezelf, hè, toen ik nog de automatisering deed voor, nou, met op het einde eigenlijk alleen nog maar kleine bedrijven. Ja, die lopen een tik op, joh. Dus mijn klanten waren... Als ik nu nog had moeten leven van die mensen... Die hadden moeite gekregen met de rekening te betalen aan mij. En daar had ik nog begrip gehad voor die mensen ook. En mijn eigen inkomen is dan ook weg. Ahahahahahaha. Dat heb ik nou niet. Het is toch wel een hele handige keuze die ik gemaakt heb. Om die carrière move te doen. En ik vind het eigenlijk wel een beetje zielig voor mijn klanten. Voor sommige van die kleine bedrijven. Maar de grootste klap krijgen ze niet door mij. Dat komt van die corona. Er zit er eentje bij en die had dan zo'n bureautje. En dan regelde ze... afspraken voor bedrijven, tussen mensen onderling, la la la. Kreeg ze dan een vergoeding voor en ze deed hartstikke goed en nam altijd de telefoon op. En dan regelde ze dus die hele agendatoestanden. Ja, dat kan nou niet meer. Die mensen mogen niet meer bij elkaar komen. Die aantallen. Haar business moet...
En ze was al grote accounts kwijtgeraakt. Omdat die in economisch slecht weer waren gekomen. Dus voor haar werd het ook moeilijker al. En die heeft ze nu nog dan dit overheen gekregen. Wauw. Nee, dat is niet leuk. En ik ken ook iemand en die stond op de markt. Die zal die nog wel staan. Maar ja, de markt. Er komt bijna niemand meer op de markt. Iedereen is bang voor de corona. Ik sprak vandaag een vrouw en die zei van, ja, ik wil wel naar de markt, maar ik durf niet. Zeg, krijg ik het ook? Jeetje. Nou, dat is niet leuk voor die klant van mij. Tja. Maar met mij gaat alles. Ja, hartstikke goed. Ik ben alleen maar blij. Dat zou ik even aan jullie vertellen. En een leuk verhaal over Albert Einstein natuurlijk. Weet je dat ook weer? En dat laatste ding, hè? Die heb een wet van Einstein. Dat is een stukje wiskunde en dat gaat over waar een deeltje zich zal bevinden nadat het een x-aantal stappen heeft gezet in een willekeurige richting. Elke stap in een willekeurige richting. Dus een stap vooruit, stap achteruit, is het niet verplaatst. Maar als je 3 stappen zet, 4 stappen zet, dan ben je ergens. Ben je niet meer op je beginpunt, ongetwijfeld. En waar dan wel? En die wet die klopt. En dat is heel kunstig. Maar nu is weer de vraag, wie heeft die wetmatigheid eigenlijk gevonden? Want Albert Einstein, die had een vrouw. Dat was een Servische. Mileva Maric. Of Milena Maric. En dat was een wiskunde bolleboos. En er is bekend dat zij een bepaalde wiskundige ontdekking had gedaan. En dat die gepubliceerd is onder de naam van Albert Einstein. En dat Albert Einstein haar daar een financiële vergoeding voor heeft betaald. Ja, dat is fraude. Ze sluit ook even af met Albert Einstein. En die Serviërs, tenminste, ik ken één Serviër. Die is daar nog steeds chagrijnig over. Ja, die Albert Einstein toch. Dat heeft Mileva of Milena. Dat heeft Mileva uitgeknobbeld. En het is onder zijn naam is dat wereldkundig gemaakt. Oh. Dat soort problemen heb ik niet. Ik heb gelukkig hele andere soort vrouwen gehad. Hey, jongens, tot de volgende keer.